De Waard op je beeldscherm. Leuk dat je weer kijkt. En vandaag geef ik je een aantal fitnessoefeningen voor de buik. Let's go! De eerste oefening, dat is een leg raise. Daar heb je dus iets voor nodig waar je aan kan gaan hangen. Iedere sportschool heeft wel iets waar je in kan gaan hangen. Aan kan gaan hangen. Vanaf hier hangen we. En brengen mijn knieën omhoog. Er zijn twee dingen eigenlijk wat ik hierover kwijt wil. Ik zie wel eens op internet filmpjes voorbij komen. En ik zie mensen leg raises uitvoeren en dat doen ze ongeveer op deze manier. Dit. We zijn niet in het speelpark, we zijn niet aan het schommelen. Er wordt de oefening veel lichter van, is niet handig. Er zijn twee tips waarmee je dat eigenlijk een beetje kan voorkomen. Nummer 1 is, als ik hang, zorg ik dat ik al wat gewicht voor me heb hangen. Dus mijn knieën, mijn voeten, dat die voor me hangen. Zodat ik mijn buikspieren moet aanspannen. En dit al één steviger blok is, één grotere massa wordt. En dus wanneer ik ga hangen en ik breng mijn buik op spanning, zal ik automatisch minder schudden. Een tweede ding wat je mij zal zien doen, is dat ik, net zoals wanneer je een pull-up doet, je schouderbladen naar beneden en naar achter brengt. Want we kunnen natuurlijk gaan hangen, of we kunnen gaan hangen. Ik overdrijf nu iets, maar het gaat mij er alleen om dat die spieren worden aangespannen en dat deze spieren ook worden aangespannen, zodat we één massief blok worden. Een ander tipje is dat voor sommige mensen kan de oefening juist heel ontspannend werken voor de rug. Maar voor mensen zoals mezelf juist helemaal niet. Eigenlijk begint dit meer pijn te doen aan mijn rug als dat het zou helpen. Een ding wat ik daar tegen doe. Dat is heel makkelijk. Een kwestie van hangen. Je voert de oefening een keer uit. En op het moment dat ik bijna bij de grond ben, gewoon even één, misschien een halve seconde, maar even de spanning van de rug af. En op buik opnieuw aanspannen. En vanaf daar de oefening nog een keer herhalen. Makkelijk trucje, werkt perfect. De volgende oefening, dat is een starfish crunch. Het is net zoals een normale crunch, die kennen heel veel mensen wel. Alleen een starfish, dus je gaat helemaal uit elkaar liggen natuurlijk. En vanaf daar doe je met je tegenovergestelde arm en been, raak je je teen aan. Waar je bij deze oefening op wilt letten, is dat je je benen de overhand kan geven. En dat heeft natuurlijk helemaal geen nut. Wat ik daarmee bedoel, is dat als ik mijn benen overhand zou geven, helemaal hierin laat komen, kan ik hem nu aantikken. En mijn buikspieren doen natuurlijk nu helemaal niets. Het enige wat er nu gebeurt is dat ik mijn borstspier en mijn beenspieren gebruik. En mijn buik die zal nul werk verrichten. Een goede indicatie, een goed tipje daarvoor is, zorg dat je handen en voeten zichzelf of elkaar ontmoeten ongeveer te midden van je heup. Dus als ik hierboven ben, boven mijn heup, ontmoeten mijn handen en voeten elkaar. En zo voer je een starfish crunch uit. De volgende oefening is een plank leg raise. Ook hartstikke goede oefening. Hartstikke zwaar. Ook leuk om uit te voeren, vind ik. Je voert hem net zoals een normale plank uit. En je zorgt ervoor dat heel je rug, heel je nek, heel je benen in één rechte lijn zijn. Één rechte positie. Wat we niet willen zien is dus hoge heupen of bolle ruggen of doorhangende ruggen. Of iets in die trend. Als je dit moeilijk vindt, voer dan eerst gewoon een normale plank uit. Dat is natuurlijk ook een geweldige oefening. Maar je komt in plankpositie en vanaf hier één been omhoog en omlaag. Je zou kunnen afwisselen per been. Je zou kunnen zeggen, we doen continu hetzelfde been. Maakt niet zo gek veel uit. Door naar de volgende oefening. Voor de volgende oefening heb je een bankje nodig. Wat je wilt doen, is dat je lekker op het uiteinde gaat zitten. Vanaf hier ga je plat op de grond, plat op het bankje liggen. En mag je handen of naast je heupen houden, of naast je hoofd. Ik vind het makkelijk naast, onder mijn hoofd te houden. Je strekt je benen en vanaf hier kom je omhoog. Wat ik bij deze oefening wil toevoegen is dat mensen zoals mij, ik heb bijvoorbeeld best wel vaak last van mijn rug. Mijn rug loopt eigenlijk aan de onderkant iets te hol, iets te veel lordozen. En wanneer ik plat op dit bankje zou liggen, loopt mijn rug natuurlijk nog holler. En zeker wanneer ik mijn voeten naar beneden breng. Dus kunnen die rugwervels en spieren wel eens gaan knellen en kan je meer last van je rug krijgen. Als je gewoon een normale rug hebt, dan moet er niks aan de hand zijn. Is het gewoon een super goede oefening. Oefening nummer 5, komt ie. Je gaat plat op de grond liggen. En, vanaf hier breng je je voeten omhoog. Zorg dat ze in één rechte lijn zijn, mits je dat haalt. Maakt ook nog niet eens zo gek veel uit. En vanaf hier tik je ze aan. Dus een soort van starfish crunch, alleen dan aangepast.
Wat we hiermee trainen is natuurlijk meer de obliques als de rechterbuikspieren. Rechterbuikspieren trainen we natuurlijk meer met leg raises bijvoorbeeld, zoals de hanging leg raises. En zoals we nu doen, maken we natuurlijk rotatie erbij. Dus trainen we meer de schuine buikspieren. Als je nou nog meer buikspieren wilt zien, of nog meer buikspieroefeningen, dan moet je een kijkje nemen op mijn kanaal. Daar heb ik volgens mij wel 3 of 4 video's met in totaal wel een stuk of 20 oefeningen. Als je nog niet geabonneerd bent, doe dat dan. En dan zie ik je volgende week. Tjalas!